belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Volgens Hans Slier, voorzitter van de Chata, de toerismevereniging van Curaçao, was 2022 een topjaar voor Curaçao. 2023 heeft meer uitdagingen, zo zei hij in een interview met Extra. Volgens Slier heeft dat vooral te maken met het feit dat vanwege de hoge dollar het duur is voor Europese toeristen om deze kant op te komen. Maar ook het gevolg van het schrappen van de vluchten door de KLM eind 2022 en begin 2023 is nu voelbaar. Hotels zitten met meer lege kamers dan vorig jaar, aldus Slier. In de laatste dagen van 2022 zijn er opmerkelijk veel gevallen van relationeel geweld door de politie geregistreerd. In de periode tussen 26 december en 31 december moest de politie 19 keer uitrukken voor relationeel geweld. Ter vergelijking, een week eerder ging het nog maar om 5 gevallen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noche para turno serviço of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini abo. Het Openbaar Ministerie op Curaçao heeft gisteren een strafeis van 6 jaar van tafel gehaald tegen de 26-jarige Curaçaonaar C. Penzo. Hij werd ervan verdacht op 12 augustus vorig jaar te hebben geschoten op een pick-up in de Kaya Stripang. Getuigen hebben hem daadwerkelijk daar gezien en ook is bewezen dat hij ruzie had met de bestuurder van de pick-up, maar er is niet bewezen dat Penzo daadwerkelijk geschoten heeft. Daarom heeft het Openbaar Ministerie de straf van tafel gehaald. Een schilderij van de Curaçaose kunstenares Merly Trappenberg is bijna 2 maanden geleden uit Sambiel gestolen. Tot nu toe is het schilderij nog steeds niet terecht. Merly Trappenberg vertelt in een interview tegen Extra dat ze nog steeds ontdaan is van de gebeurtenis. Ook begrijpt ze niet dat er morgen iemand terecht staat voor de diefstal. Maar omdat hij niet wil verklaren wie de mededaders zijn, is het schilderij nog steeds zoek. Aanstaande zondag is het weer zover. Fuikdag op Curaçao, die kon enkele jaren niet doorgaan vanwege de coronapandemie. Maar zondag zullen weer heel veel mensen met boten bijeenkomen in Fuik. Volgens de kustwacht moeten mensen er goed op letten dat ze zich aan de regels houden, niet te veel drinken en ook weer op tijd een eind maken aan Fuikdag. Op die manier kunnen veel problemen worden voorkomen, zo zegt Charlie Clement van de kustwacht. Eerder deze week meldde de Extra dat een hond in de wijk Muizenberg ernstig gewond was geraakt toen er vuurwerk in zijn bek ontplofte. Jongeren gooiden vuurwerk en een hond ging er achteraan en uiteindelijk ontplofte er vuurwerk in zijn bek. De hond is dermate gewond geraakt dat inmiddels is besloten de hond in te laten slapen, zo meldt de Extra vandaag. In de afgelopen periode werd op sociale media veel gesproken over een rijinstructeur op Curaçao die wel geld aannam om rijlessen te geven, maar uiteindelijk niet die lessen gaf. Volgens veel betrokkenen gaat het om een oplichter. De politie heeft hem gisteren aangehouden en nu moet hij zich verantwoorden tegenover de politie. We hebben Fuikdag aankomende zondag. Het is een belangrijke dag en we hebben natuurlijk Fuikdag al een paar jaar niet kunnen vieren vanwege corona. Toch moet er aan regels worden gehouden, moeten mensen zich goed bewust zijn wat ze wel en niet kunnen doen. Wat zijn volgens de kustwacht de belangrijkste regels waaraan mensen zich moeten houden? Ja, waar heel veel mensen bij elkaar komen voor festiviteiten en evenementen is het goed om te handhaven, maar ook regels te hebben. En ook informatie te geven voor wat de regels betreft, zodat mensen weten waar ze zich aan moeten houden. De belangrijkste redenen zijn
dat we vragen aan boten dat ze hun scheepsdocumenten op orde hebben, de boten op orde hebben. En ga niet met te veel mensen aan boord. Hou rekening met op basis van de scheepsdocumenten hoeveel mensen aan boord mogen. En ook dat de zwemvesten aan boord zijn voor het geval er een incident plaatsvindt en mensen zwemvesten nodig hebben. Laat mensen alsjeblieft niet achter bij Fuikbaai. We hebben in het verleden een aantal keren gehad dat boten als taxi gaan fungeren en mensen liften, dus brengen en van Caracas Bay en Santa Barbara naar Fuikbaai brengen. Maar einde van de dag hebben deze mensen geen lift om terug te gaan en blijven ze daar achter en weten ze niet waar ze naartoe moeten en dan gaan ze of proberen te zwemmen of ze gaan op het terrein van Santa Barbara wandelen met alle consequenties dat ze verdwalen. Dus we willen dit soort chaotische situaties vermijden, dat mensen hier van tevoren rekening mee houden. Maar dat geldt zowel voor de mensen die er gebruik van maken als van de mensen van de boten zelf natuurlijk. Ja, allebei. Dus het verzoek is aan iedereen om ook voor elkaar op elkaar te letten. En inderdaad, het is duidelijk dat mensen daar naartoe willen. Maar koop je kaartje voor heen en terug. En niet een lift, maar dat je niet verzekerd bent van je plek op de boot. Dat je teruggaat en dan daar achterblijft. Daarbij vragen we ook dat men rond een uur of 5 stoppen met muziek. Dus 5 uur willen we dat de boten met muziek afspelen stoppen. En dat men langzaamaan richting Santa Barbara weer vaart. We vragen dit met name omdat in het verleden, als het wat donkerder wordt het wat moeilijker om bij het inham van Santa Barbara met z'n allen naar binnen te varen. Waardoor minder zicht is. Het wordt donker en mensen varen dan per ongeluk op de rots daar aan de inham. Met alle consequenties met botenschade. Wij moeten dan gaan slepen. Dus als het nog licht is, daglicht, is het veiliger om die kant op te varen. Dus daarom vragen we boten om vanaf 5 uur die kant op te varen en niet te wachten tot 7 uur 's avonds, want dan kun je niks meer zien. En zeker als je je lichten van je boot niet op orde hebt, dan wordt het helemaal lastig. Vaargedrag gaan we ook opletten, want we merken dat hoe later mensen meer drinken, meer eten, meer feesten en dan toch wat gevaarlijk vaargedrag vertoont. Daar gaan we ook op letten dat mensen rekening houden. Veiligheid voor jezelf, maar ook veiligheid voor anderen in het water en in je nabijheid. Dus dat zijn een aantal van de belangrijkste redenen die we van de kustwacht willen benoemen. Die komen van de regering. We gaan al deze regels ook op onze Facebook plaatsen, dat mensen het rustig kunnen lezen, elkaar kunnen informeren, anderen aanspreken, vooral mensen die op vakantie komen ook. Dat ze weten dat er ook regels zijn en waaraan ze zich moeten houden. En dit zijn niet allemaal regels om het feest te verpesten, maar meer voor de veiligheid van iedereen, zodat we zondag, einde van de dag, met z'n allen weer goed en gezond en wel naar huis kunnen terugkeren. Hans Slier van het Chata, we kijken terug op 2022 en we kijken naar 2023. Hoe zou je 2022 voor het toerisme voor Curaçao karakteriseren? 2022 is voor het toerisme van Curaçao heel erg positief geweest. Na 2021 dat het natuurlijk nog een moeilijk jaar was, zeker de eerste helft, was het tweede halfjaar al goed. Maar 2020 heeft alle verwachtingen overtroffen, dus dat is heel erg positief geweest. En hoe gaan we er nou voor zorgen dat 2023 weer zo'n mooi jaar wordt? Ja, daar ligt natuurlijk de uitdaging. Daar moeten we met z'n allen heel hard voor werken, denk ik. Zover ik nu kan zien, denk ik dat het voor de Amerikaanse markt best wel een goed jaar gaat worden. Het aantal vluchten wat op Curaçao vliegt vanuit Noord-Amerika, Canada, neemt aardig toe. Breidt eigenlijk best wel flink uit. Dus dat geeft veel mogelijkheden om te komen hier. Ook wel nodig, want Marriott Courtyard gaat natuurlijk open, wat zich ook op die markt bevindt. Dus de Amerikaanse markt zien wij positief tegemoet. De Europese markt ligt moeilijker, uitdagend. Er spelen een aantal factoren. Onzekerheid, oorlog, etc. Maar zeker ook de dollarkoers. De dollar maakt dat het toch een stuk duurder is geworden in Curaçao voor Europeanen.
En om hier te komen is het ook duur, of niet? En om te komen, ook te vliegen wordt duurder, want het is ook dollar gerelateerd. Olieprijzen zijn natuurlijk omhoog. Daarnaast is het budget wat aangetast door de energiekosten die enorm hoog zijn. Maar wat ook een hele belangrijke rol speelt, zeker de eerste 3 maanden zien we dat het aantal vluchten door de KLM is gehalveerd. Waardoor natuurlijk een kwart van de vluchten uit zijn gevallen. En daar zien we nu de eerste 3 maanden wel een behoorlijk negatief effect van. En wat kunnen wij daaraan doen als Curaçao? Ja, op zich zijn het allemaal externe factoren waar we niet veel aan kunnen doen. We zijn natuurlijk wel aan het praten met andere partijen om capaciteit uit te bouwen, vliegcapaciteit op Curaçao. Dat ziet er goed uit op de langere termijn, maar op korte termijn kunnen we dat niet invullen. En we hebben de verwachtingen, dat is ook wat KLM zover ons aangeeft, is dat het wel weer uitgebreid gaat worden. Maar hoe dat er precies gaat uitzien weten we nog niet. En we voelen nu echt de pijn in de Europese markt, want het is veel, een kwart van de vluchten. Ja. En dat betekent gewoon meer lege kamers? Dat betekent voor hotels en zeker voor Airbnb accommodaties die op Europa zijn gericht, meer lege kamers. Ja, gewoon lagere bezetting. Ja, absoluut. We hebben eind vorig jaar, toen duidelijk werd dat KLM flink zou korten in het aantal vluchten, is er een contact geweest, de organisatie samen met de regering van Curaçao. Er is contact gezocht met Nederland. Wat heeft dat opgeleverd? Helaas heeft dat niks opgeleverd. Ik denk dat we hier op Curaçao goed hebben laten zien dat we in dat soort momenten goed kunnen samenwerken. Dus we zaten een dag later met de Tjata, VBC, CERA, alle belangenpartijen om tafel. Een dag daarna met de minister van Economische Zaken en Toerisme en de premier. Er is een goede brief opgesteld, met name onderbouwd door CTB, dus de samenwerking hier was heel goed. Helaas heeft de Nederlandse regering en toch ook KLM ervoor gekozen om er niks mee te doen. En dat is jammer natuurlijk. Maar dat is wel zuur, ja. Dat is zeker zuur, ja. En dat is dan ook een gesloten boek en we moeten kijken wanneer KLM weer meer gaat vliegen en wat dat precies oplevert. Ja, helaas is dat zo. Voor het eerste kwartaal is het dus een gepasseerd station. En we moeten hopen dat met de ingang van april het aantal vluchten weer uitbreidt. De contacten die ik erover heb, die zijn wel veelbelovend dat het weer teruggaat, maar het is nog niet heel concreet. Ja. Dankjewel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.